Dus vandaar dat we het even zo doen, Roberto. Straks komt het leuke deel, dat het gebeurt binnen. En nu gaan we even over op het formele deel. Nou, een beetje saai. Maar we willen wel even je levensloop een beetje doornemen. Het zal heel kort zijn. De afdeling een beetje details. Lieve Roberto, voordat ik verder ga, wil ik heel graag Yvonne, jouw kinderen, de rest van de familie, een hele grote groep, en niet te vergeten je Feyenoord vrienden, van harte welkom heten op deze bijzondere dag. Ik dacht, voordat ik de groene shirt zag, dat die Feyenoord vrienden er al waren. Maar het is nu duidelijk. De Teun, je staat wel aardig dichtbij, dus... Okay. Hartstikke mooi. Vandaag staan we hier met een gemixt gevoel om een bijzonder moment in je leven te markeren. Het is namelijk het moment waarop je na maar liefst 44 jaar en 4 maanden met pensioen gaat. Een indrukwekkende periode. We hebben net als organisatie het 45-jarig feestje ingevoerd, maar daar wil je niet op wachten. Nee, dat mocht niet. Mocht dat niet? Oh nee, je mag niet naar je pensioen doorwerken natuurlijk. Oh, dat is ook zo. Laten we even teruggaan naar het begin, naar die gedenkwaardige dag in maart 1979. Toen je als tijdelijk medewerker op de afdeling Financiën begon bij de gemeente Voorst. Wie had toen gedacht dat deze tijdelijke aanstelling zou uitgroeien tot zo'n lange en mooie carrière? Of had je dat gehoopt toen? Nee, echt niet. Nee? Ik kan me voorstellen. Nee. Ik wou eigenlijk gewoon een half jaartje of een jaartje. En dan wil ik mijn studie weer opvatten. Maar, niet gebeurd. Dat is niet gebeurd. Nee. Want je werkzaamheden werden keer op keer verlengd. Ja, omdat je simpelweg goed bij ons past. Ik denk dat dat het is. In eerste instantie had je aanstelling te maken met de periodieke hertaxatie van de WOS. Een tak van sport die we als gemeente al een tijdje niet meer beoefenen. Ja, als ik daar op zo'n moment als vandaag weer even bij stilsta, ja, dan kun je wel stellen dat we in een hele rare wereld leven. We krijgen elke keer nieuwe taken erbij en er verdwijnen taken. En nou ja, we kunnen er veel noemen die verloren zijn gegaan, maar ook veel die we erbij hebben gekregen. Gedurende de jaren dat je bij ons werkte, groeide je in je rol en werd je uiteindelijk beleidsmedewerker op de afdeling Financiën en later zelfs senior Financiën. Dat was in 2000. Maar Roberto, je hebt niet alleen door je functie een bijdrage geleverd aan onze organisatie, maar je was ook altijd een hele fijne collega. Die oog had voor de menselijke kant. Ik herinner me nog goed hoe je me geruststelde toen ik voor het eerst moeder werd en constant ziek leek te zijn. Met jouw ervaring als vader wist je me te vertellen dat het beter zou worden en dat ik sterker zou worden. En verrek, je had me gelijk ook. Heel mooi om altijd de kant van de relaxte vader te horen. We hebben de kinderen ongeveer dezelfde leeftijd. We hadden eigenlijk altijd dezelfde zorgen. Het komt allemaal goed, hè? Ja. Althans, dat hoop ik. Ja, hè? En laten we ook niet vergeten dat je niet alleen serieus was op de werkvloer. Daar hoor je straks nog veel meer over. Maar je maakt ook altijd tijd voor wat ontspanning en plezier. Ik heb werkelijk, Roberto, echt geen idee, maar dat hoor ik dus straks, wat jouw rol binnen de club Financiën was. Maar ik kan me niet onttrekken aan het idee dat je een van de sfeermakers was. Enfin, dat horen we straks. Ik herinner me heel goed de tijd waarin je betrokken was bij het organiseren van allerlei evenementen, zoals de Poolsport WK en Tour de France. Uiteindelijk werd dat volgens mij een online pool en toen is het een beetje een stille dood gestorven. Voor mijn gevoel. Of ik zit niet in je netwerk, dat kan al. Jullie werkplekken en uitgebreide omgeving waren altijd prachtig versierd. In oranje tinten om de aandacht te vestigen op deze gebeurtenis. Nou Ed, dat mag nu niet meer gebeuren, hè? Dat hebben we net gehoord. Geen gedoe meer in dat mooie gemeentehuis.
Niks meer. Nee. Maar niet gezellig. Het is gezellig. Het is gezellig. Ja. Maar wat me ook nog, en misschien wel het meest zal bijblijven, dat zijn jouw verhalen over de Molukse gemeenschap. En de bezieling waarmee je erover sprak. Je hebt zelfs onlangs het college hierover geïnformeerd om de verhalen uit het verleden levend te houden. En laten we eerlijk zijn, Roberto. Jij kunt als geen ander die verhalen tot leven brengen. Je verdiept je altijd in de ontvangen en schuwt niet om desnoods, heb je laatste keer gedaan, een politieke boodschap mee te geven. Ik vind dat hartstikke mooi. En dat is precies waar we ook in voorstel van houden. Dat moet gewoon kunnen. En hoe mooi is het ook dat die verhalen die je altijd vertelt, dat die zelfs deel uitmaken van de visie voor Teuge. Samen met Paulien heb je regelmatig input geleverd en gesproken over de periode van de Ambonezen in het mobcomplex te Teuge. Roberto, ik hoop dat je daarom vanaf vandaag af en toe nog voor ons beschikbaar bent. En blijft als klankbord als we het even nodig hebben. Andersom hoop ik ook dat je ons weet te vinden, als er wat speelt. Maar voor nu wil ik je vooral heel erg bedanken dat je boven alles een erg gezellige en fijne collega bent geweest. Ook wens ik je vanaf deze plek samen met Yvonne en je familie nog een heel lang en gezond leven toe. Het zal me verbazen als ik je niet regelmatig tegenkom in het bed. Dus tot ziens. Tot was het. We zitten in dubbel. Wat gaan we als vakgroep doen? Die zegt even erom, je moet aangegeven van ja, we hadden het over invoer en voor een geintje. En allerlei leuke dingen. En toen dachten we, wat gaan we nu als vakgroep doen? En je hebt het vaak over een ABC'tje, een liedje. Maar meestal was jij daar de aanjager van. En ik moet vragen of jij natuurlijk een lied voor jezelf wil. Dus toen dachten we, goh, wat gaan we nu doen? En ze hebben ze een beetje aan het denken geweest van, goh, 45 jaar, dan ken je iemand best wel goed. En dan weet je ook waar iemand van houdt. Of waar iemand ook stiekem van houdt. Maar goed, je grote voorliefdes, liefdes, ja, die zijn hier natuurlijk helemaal aanwezig. Je vriend. Een goede tweede plaats natuurlijk Feyenoord. Ja, dat is echt. Maar daarnaast heb ik iedereen heeft wel van die guilty pleasures. En vaak weet je dat niet van iemand. Wij weten dat dus wel van jou. En toen dachten we, goh, laten we daar nog eens gebruik van maken. Laten we nog eens een keer een mooie mix van maken. En wij gaan niks doen. Ik vond, we laten jou meteen wat doen. Leek me verraden. De dames nemen jou nu even mee. Als jullie wel wilt. Ik ben hier wel van mee toe, denk ik. Ja, dus ook bij deze. Ik wil die kwestie toch een beetje de Duitse cultuur. Daar hou je toch van niet. Jawoon! En regelmatig naar het Oktoberfest. Af en toe de kustmarkt bezoeken in Düsseldorf. Daar wil een kielepietje meedenken. Af en toe de app van nou eens wat. Of met Uli en Bennet. Uli en Bennet. Dat is de Duitse versie van de debiteur en crediteur van Liske Vet. Prachtige afdeling. Maar we hadden nog een hele andere guilty pleasure. En dat stook je ons wel eens mee op jouw vrije woensdag. Komt er weer een fotootje in de app. Dat was het. En dan bestond je ook met wat foto's van je televisie. En dan denk je, goh, ja, op zijn vrije dag is het nog even weer druk bezig. Nou, voordat we aan wat actie beginnen, willen we graag jou eens even een filmpje laten zien. Ja.
Ik zal even kijken of het allemaal lukt. Je ziet al iets voorbij komen. Zij stopt. Ja. Ik vind het een raar ding waar we voor een goed, een speciaal brood. Ja, Roberto, ik hoor dat jij regelmatig de werktijd neemt met Nederland te brengen. Natuurlijk alle tijd voor, maar je gaat er nog meer tijd voor krijgen dan je gaat met pensioen, heb ik gehoord. Nou, ik wens je heel veel plezier met jouw werk. Ja, Theo. Ik wens om je heen dat je nog meer tijd hebt om mee te bewegen met Nederland in beweging. Dames en heren, u mag allemaal gaan staan. De onderleiding van Roberto even een korte Nederlandse beweging. En dat is gelijk een mooie inbreng. Ik denk dat vanmiddag terugkomt voor ons vitaliteitsbeleid hier in de gemeente. Het lijkt een goed voorbeeld om in te brengen. We willen hier iets aanbieden namens de vakgroep, maar met bijdrage van heel veel mensen uit de organisatie. We hopen dat je het nog heel vaak in terug gaat kijken en dat het heel dierbaar is. Wat jij dan? Dat is hartstikke langdradig. Ik heb een ex-collega, dat is ook tevens mijn schoonzus. Als ik iets begin uit te leggen of een speech ga houden, dan gaat zij met nog een andere collega, dan staan ze op. En dan, zodat ik hun kan zien, dan staan ze dan zo te doen. Ja, dat is... Nou, daar heb ik zo vaak mee moeten maken dat ik op een gegeven moment dacht van, nou, ik zeg ook maar niks meer. Ja, lieve collega's en ook voor alle collega's die vandaag niet konden zijn of die konden komen. Ik heb een hele goede tijd gehad bij de gemeente Voorst. En dat kan alleen wanneer je in een organisatie komt te werken, waar je ook het gevoel hebt dat je er thuis bent, maar ook dat je bij je collega's, hè, en dat geldt voor wat mij betreft voor iedereen, ook al zie je ze niet of je werkt niet met hen samen, maar uiteindelijk is het namelijk zo, als de buitenwacht het heeft over de gemeente, hè,
ze schrijven een brief en dan staat er in die brief de gemeente. Dat bedoelen ze eigenlijk het gemeentelijk apparaat mee. En in eerste instantie de ambtenaren. Nou, ik zou alleen dit willen zeggen, dat is de gemeente Voorst moet gemeente Voorst blijven. In alles wat ze doen en hoe ze het gaan doen. Dus collega's, blijf vooral de gemeente Voorst, zou ik zeggen. Hè? En ga niet mee met allemaal rare toestanden of rare ontwikkelingen, maar gewoon doe gewoon zoals jullie het altijd doen. Want als je het gaat vergelijken met andere gemeentes, bijvoorbeeld, nou, ik zit op financiën, de begroting. Als je onze begroting vergelijkt met een andere gemeente, dan zeg je zo van wat missen wij in onze begroting? Nou, in onze begroting mis je namelijk, die mis je niet, maar wij kunnen het af met heel weinig tekst. En alleen maar met goede bedragen. Nou, dat vind ik nou gewoon geweldig. Ook omdat ik zelf eraan meegewerkt heb. Oké. Nou, ik sluit maar af, want enkele collega's die vroegen, ja, kan je er niet vertellen van wat je allemaal hier hebt uitgesproken? Nou, dat ga ik maar niet doen, want als je weet wat kantoorhumor is, of gewoon de humor en wat we allemaal daarmee hebben uitgesproken, of wat zij met mij hebben uitgesproken, ja, daar kunnen we een heel aardig programma van maken. Maar bedankt Lisette voor de woorden die ze dan al gesproken heeft. Ik bedank ook het bestuur, het college, de gemeenteraad. Maar in het bijzonder wil ik namelijk mijn collega's van Financiën bedanken. Wij zijn een groep die toch in deze organisatie vaak onder tijdsdruk dingen klaar moeten hebben en ook nog goed. En dat, ja, dat is ons tot nu toe altijd gelukt. En ik heb heel fijn met hen samengewerkt. Ik heb in totaal in de afgelopen 44 jaar 54 naast de collega's op financiën gehad. Zeven hoofden van financiën hoe ze dat in die tijd ook noemen. Je had een chef financiën, het hoofd van de afdeling. Je had er ook een sectorhoofd, hebben we ook al gehad. Dus dat heb ik gehad. Aantal secretarissen, dat waren er. Wacht even. Oh nee, ik heb mijn broekzak. Aantal secretarissen waren er 6. Aantal wethouders, financiële wethouders, waren er 7. Dus, nou ja, goed. Als je dat allemaal weer erop terugkijkt. Het waren geen fantastische 2 dagen of 2 jaren, maar het waren voor mij gewoon heerlijke 44 jaren dat ik op mijn fietsje deze kant op heb gefietst. Nou, collega's, hartstikke bedankt. Het gaat jullie allemaal goed. En nou, Paul van Dun van de gemeentearchivaris, die had al gevraagd van, oh ja, maar kan je mij dan nog met iets helpen? Dus ik had hem, voordat ik het wist, had ik alweer toegezegd om dat te doen. Maar ja, goed, zo ben ik er helemaal. Nou, bedankt. Bedankt. En nogmaals, bedankt.